Maleisië heeft hulp nodig. Aantal dengue-gevallen toegenomen. En schaam jij je ook wel eens voor je ouders? Goedenavond, welkom bij een nieuwe aflevering van het 10 Minuten Jeugdjournaal. Eind vorig jaar is de 11-jarige Maleisië uit Guyaba ernstig gewond geraakt door een aanval van een tigri. Omdat hij nog steeds behandeld wordt in het ziekenhuis, was hij vandaag in de stad. Wij zochten hem op om te kijken hoe het nu met hem gaat. De kostgrond van de familie waar de aanval plaatsvond is op 2 uur loopafstand verwijderd van het dorp. Niets vermoedend wilde Maleisië nog even naar het toilet gaan voordat ze weer naar huis zouden keren. En toen ging het ineens vreselijk mis. Maar die ago, nog geen sidimbeti. Nog geen sidimbeti, geen biggie koele. Dat doe ik hier als aan de mijn long, mijn zoek of draai draai moro, dat mijn long, dat kies mijn baka, dat krab om dat mijn vaar. En mijn baai, dat is mijn vermeer ook. Het is dat mama je baai ago, nog geen koti dimbeti. Nou, doe een zee dat kan, die poen amato. Want ik ben daar ongeveer 2 uur lang af hier wakker geworden. Maar toch, de tjenko amaka, de tjenko dagi ko a data. En data lukken tak no, ansa hepen en manenko a foto. Maleisië gaat nu niet naar school. Hij verblijft nog op verschillende adressen, omdat hij nog steeds medische behandeling nodig heeft. Elke vrijdag moet hij in de stad naar de dokter. Ata hier geen sinkita en vooral geen visie. Want ze wil je pijn, ik zou zeggen, geen okai, wil je okai, ai, no ata hate. Dus no, anango asiko, maar ake go baka asiko. Zodra hij het bos ziet, is de jongen bang dat het beest weer voor hem gaat komen. Hij wil daarom niet meer terug naar Guyaba. Enkelijk, en taki anwanga Guyaba. Dus ata ake go Guyaba, maar asafika china de. Umuso fuchengwa Guyaba bi agosi wis afinis koaki, uchengu bi agwa Guyaba, gulu kufa Guyaba demaka, afankudese mbetona kuk noto na chengu baka afotoma. Omdat Maleisië zwaar getraumatiseerd is, moet hij eigenlijk ook psychologische ondersteuning krijgen. Stichting 1 voor 12 is hard op zoek naar iemand die hem dat kan bieden. Ook op andere manieren kunnen mensen een bijdrage leveren, want alle hulp is welkom. Wil jij Maleisië ook helpen? Neem dan contact op met Stichting 1 voor 12. Als het over muggen gaat, horen we de laatste jaren veel over Zika en chikungunya. Maar dat wil niet zeggen dat ze ons geen andere ziektes meer kunnen geven. Want wat blijkt, in 2017 is juist het aantal dengue-gevallen weer toegenomen. Die muggen draagt maar 1 virus met zich mee en dus ook verspreidt het dan ook zo. Wat er ook gebeurt is dat omdat je in voorgaande jaren minder gevallen hebt gehad, heel weinig eigenlijk, dat de bevolking gevoeliger wordt weer voor die dengue. Dengue, ook wel bekend als knokkelkoorts, is een virus waar je je heel beroerd door kunt voelen. We waren op Karuni gegaan, waren we daar gaan slapen, moesten schieten, moesten steeds bijdiefs, dat doen we weer naar dingen. Toen we weer naar huis zijn gegaan, is ze gaan slapen, is het gekregen. Ze voelde er misselijk. Ze was zwak en de dingen, lichaam hinder pijn doen. Dengue, Zika, chikungunya worden allen door dezelfde muggensoort aan ons overgedragen. Deze soort heeft de moeilijke naam Aedes aegypti, maar hij is wel goed te herkennen. Ze zijn klein. Ze zijn zwart-wit. Het is een zwarte muggen met witte stippeltjes. Deze bloedzuigers wil je op je erf of in je huis dus liever niet zien. Dat hoeft ook niet, als we met z'n allen ervoor zorgen dat we de broedplaatsen van muggen zoveel mogelijk verwijderen. Als je dagpoed vuil is met rommel, moet je het opruimen. Alle, bijvoorbeeld alle emmers op je erf met water weghalen of banden en zo kan je weghalen. Bespuiten is iets dat hoort bij alle interventies die je doet, de aanpak ervan. Maar het is iets dat je ook bewaart tot het laatste. En er zijn 2 manieren van spuiten.
Als ik doorkrijg, als er een melding is van een suspect geval, dan komt dat binnen bij de afdeling epidemiologie van het BOG. Die geeft direct aan de afdeling milieuinspectie van, kijk, op zo'n adres is er een suspect geval. De milieuinspectie neemt direct zijn spuit mee met de malachon. Als er muskietenbroedplaatsen zijn en er zijn duidelijk muskieten, dan wordt er ook gespoten. Ontkom je niet aan broedplaatsen in je omgeving, smeer je dan goed in, zodat je jezelf toch kunt beschermen, want voorkomen is altijd beter dan genezen. Onjuiste berichtgeving SLM en een Chinese jongen met een heel cool kapsel. Deze berichten vandaag in ons korte nieuwsblok. Gisteren vertelden we je in de uitzending dat uit onderzoek van EU Claim zou zijn gebleken dat er in 2017 278 vluchten van Amsterdam naar Paramaribo zouden zijn vertraagd. De gegevens waar dit bericht op gebaseerd is blijken alleen niet te kloppen. En daarom bieden wij onze excuses aan voor het doorspelen van verkeerde informatie. Uit nieuwe gegevens van de onderzoekende organisatie blijkt dat het namelijk niet gaat om 278 vluchten, maar om 278 passagiers die een claim hebben ingediend. Dit hebben zij gedaan omdat zij 3 uur of langer hebben moeten wachten op hun vlucht, want dan heb je als passagier namelijk recht op een schadevergoeding. Deze claims zijn verdeeld over meerdere luchtvaartmaatschappijen die de route Schiphol aan de Rij vliegen. Het is ons niet bekend in hoeverre de claims terecht zijn en of er ook daadwerkelijk schadevergoedingen zijn uitgekeerd. Je zal maar een kreeft zijn en met vastgebonden scharen levend in een pan water worden gegooid. Zou dat het dier pijn doen, denk je? Daar is nu in Zwitserland een discussie over ontstaan, omdat wetenschappers van mening zijn dat deze dieren wel degelijk pijn kunnen voelen. De Zwitserse overheid heeft daarom een verbod uitgesproken op het levend koken van kreeften. En ook het vervoeren van schaal- en schelpdieren op ijs of ijswater mag vanaf 1 maart niet meer. De dieren moeten in Zwitserland voortaan eerst verdoofd worden met bijvoorbeeld een elektrische shock om te voorkomen dat ze onnodig pijn lijden. Misschien ook een ideetje voor onze eigen krabben? Zoals we je eerder lieten zien worden grote delen van de wereld geteisterd door hevige kou. En ook in China hebben ze te maken met sneeuwstormen. Het is daar zo koud dat de 8-jarige Wang Fuman met een compleet bevroren kapsel op school aankwam. Hij trotseerde het winterse noodweer omdat hij per se naar school wilde om zijn rekentoets te maken. De foto die van hem gemaakt is, met zijn ijspegelhaar, is online gezet. En een heleboel mensen vonden het zo zielig voor de jongen dat men een inzamelingsactie is gestart. Hiermee is zo'n 15.000 Amerikaanse dollars opgehaald. Omdat ook de handen van het jongetje helemaal opgezet waren van de kou, heeft de jongen warme kleding en handschoenen gekregen. De rest van het geld wordt gebruikt om op de school een verwarmingsinstallatie te plaatsen. De Obamas houden wel van een feestje. En als het op de dansmoves van hun ouders aankomt, dan zijn de meningen van hun dochters daarover verdeeld. Op deze manier vinden Malia en Sasha Obama het misschien niet zo erg om hun ouders te zien dansen. Maar als het zo gaat, dan schamen ze zich wel. En ja, dat is misschien ook wel een beetje begrijpelijk. Obama, de oud-president van Amerika, heeft onlangs in een interview laten weten dat wanneer hij de dansvloer betreedt, zijn dochters hem beginnen uit te lachen. En hoe zit dat bij jou? Hebben jouw ouders een beetje een gevoel voor ritme? Mijn moeder kan dansen, maar mijn vader niet. Soms dans ik alleen, soms met mijn vader. Nu kan mijn vader niet zo goed dansen, want mijn vader is al 53 jaar. Ik denk rugpijn, hij gaat niet zo veel kunnen dansen. Hij probeert het nog, dat kan ik wel zeggen. Ik dans vaak met mijn vader. Soms dansen mijn moeder en mijn vader samen. Als mijn moeder jarig is of mijn vader. Soms dans ik ook met mijn vrienden. Want toen we jonger waren, maakten we altijd van deze dansjes en waren we een soort van dansgroep. Hij danst, maar het is soms grappig om naar hem te kijken hoe hij danst. Mijn vader wil soms ook meedoen met die pasjes. Hij is oud.
Hij is oud geworden. Het lijkt niet echt, nee. En, hoe ziet dat er dan uit? En we hebben het gehad voor deze aflevering. Fijn dat je hebt gekeken en een prettig weekend toegewenst. Goedenavond.